Hier gaat het om. Een schilderij van de kruisiging van Jezus Christus. Jarenlang hong het werk in de Amelonder Tjerke. Onder de zee van vuur, het werk juster in de Jiskelei. Een drama van kunsthistoricus Marten Jan Bok van de Universiteit van Amsterdam. Hij zoekt komende maanden onderzoek doen naar het schilderij. Ja, ik schrok. Het is doodzonde. Sommigen zouden misschien in eerste instantie denken aan de verloren geldelijke waarde. Maar voor mij geldt het verlies aan wetenschappelijke kennis. Dit schilderij zullen we nooit meer kunnen zien. De enige manier waarop we er nog meer over te weten kunnen komen is eventueel via archiefonderzoek. Ter Brugge wie een leerling van Italiaanse schilder Caravaggio en is de vorige eeuw op een nijverdière als een bijzondere en een belangrijke schilder. In het Metropolitan Museum of Art in New York hing het een officieel en verneemd schilderij van Ter Brugge, hier onder Jochterkant te Sjen. De oren 2 foto's binnen van het Amelonder werk, dat er wel een heel soort op lieket. We dachten vroeger dat het een goedkope kopie was, slecht bewaard gebleven. Maar nu weten we dat het aanmerkelijk beter was dan we eerst hadden gedacht. Dankzij een kleurenfoto die ik vanuit Dokkum van meneer Zijlstra kreeg toegestuurd de afgelopen zomer. Ik had gehoopt dat ze het een keer goed zouden schoonmaken. En wilde er met een collega naartoe gaan om het technisch te onderzoeken. Dat zal nu helaas nooit meer kunnen gebeuren. Op het Ameland, waar het schilderij lange tijd taskreun onder Frieske Sontje de Joeske schilder Gerardus Wigmana. Maar Bok denkt net dat hij het schilderij maken had. Voor nu blijft het een Amelonder rietsel dat mogelijk neer weer ophelderen wordt.